In het volgende onderdeel gaan we het hebben over de schouderspieren, meer bepaald de adductoren, de abductoren, de endorotatoren en de exorotatoren. We gaan dus de schouderspieren verdelen in verschillende groepen volgens hun werking. De eerste spier die we gaan kijken is de musculus deltoideus of de deltaspier. We kunnen zeggen dat deze spier bestaat uit 3 delen. Een voorste gedeelte die ontspringt van het sleutelbeen en loopt naar de bovenarm. Een middenste gedeelte die ontspringt van de schoudertop en loopt naar dezelfde plaats op de bovenarm. En een achterste gedeelte die van de schouderbladdoorn ontspringt en die ook loopt naar de tuberositas deltoidea. Hier zien we dus die tuberositas aangeduid op de laterale kant van de humerus. Dus het voorste gedeelte. Nog eens zien we dan het middenste gedeelte, die ontspringt van de schoudertop of het acromion. Terug naar die tuberositas deltoidea. En dan het achterste gedeelte, die in feite ontspringt van de ganse schouderbladdoorn, terwijl dat het voorste stuk enkel van het buitenste derde van het sleutelbeen is. En dat achterste gedeelte gaat dus aanhechten op de laterale kant van de humerus op de tuberositas deltoidea. Hier zien we nog eens het achterste gedeelte individueel getekend. Die 3 delen gaan ook een totaal verschillende werking hebben. De spier kan volledig samenwerken, maar de 3 delen kunnen ook apart werken. We gaan dat straks zien als we de werking bekijken. Wat is nu de rol van deze spier? Deze spier zorgt ervoor dat de schouder goed compact zit, dus dat de bovenarm goed in het schoudergewricht geduwd wordt. Deze spier overkoepelt ook het volledige schoudergewricht en daaronder bevinden zich een aantal andere spieren zoals de coracobrachialis, de biceps. De pectoralis gaat daar ook in die buurt gaan aanhechten. En als we nu kijken naar de afbeelding, zien we in feite dat die deltoideus over al die andere spieren heen zit. De bovenkant van het schouderbladdoorn en van het sleutelbeen, daar komt de trapezius dicht. Dus die gaat daar gaan aanhechten. En op de onderkant van het sleutelbeen en op de onderkant van de schouderbladdoorn gaat eigenlijk de deltaspier vertrekken. Het voorste gedeelte van de spier zorgt ervoor dat we de arm kunnen heffen, dus flexie, maar ook voor de voorwaartse adductie. Een lichte endorotatie van de arm wordt ook door deze spier. Het middenste gedeelte zorgt voor de abductie, dus het wegbrengen van de romp. En het achterste gedeelte zorgt voor de rugwaartse adductie, voor de extensie vanuit flexpositie, dus dit is de extensie, de rugwaartse adductie, zoals we hier zien, en ook de exorotatie, dus de arm gaat exoroteren door het achterste gedeelte. De spier gaat er bovendien voor zorgen dat de arm vastzit in het schoudergewricht, dus een fixatie van de arm in het schoudergewricht. We zien de humeruskop tegen het schouderblad gedrukt worden. De pijlen duiden dit aan. De tweede abductor die we bekijken is de musculus supraspinatus. Deze spier ontspringt aan de bovengraadstoor, dus in feite de ruimte boven de schouderblad door, en gaat aanhechten op de grote knobbel van de humerus. Dus ze loopt eigenlijk onder het acromion door en gaat aanhechten op de grote knobbel van de humerus. Deze spier zorgt ervoor dat we de arm kunnen abduceren en exoroteren. Vermits de spier aan de achterkant van de romp loopt, dus aan het schouderblad, gaat ze een exorotatie geven. De tweede groep zijn de adductoren en endorotatoren en we gaan beginnen met de musculus subscapularis. Deze spier ontspringt aan de schouderbladgroeve, dus aan de voorkant van het schouderblad, tegen de ribben, en loopt naar de kleine knobbel van de opperarm. Wanneer deze spier samentrekt, gaan we de arm endoroteren en adduceren, want de spier gaat de arm naar het lichaam toetrekken. Dus endorotatie en adductie. De tweede adductor en endorotator is de teres major, of de grote ronde armspier. Oorsprong aan de lateraal onderste kant van het schouderblad, loopt ze onder de arm door en gaat ze aanhechten aan de kam van de kleine knobbel, dus aan de voorkant van de humerus. Juist naast de aanhechting van de teres major zien we dus de latissimus dorsi en zien we ook de pectoralis major.
Daartussen zien we de pees van de biceps lopen en daarover krijgen we dus nog een stuk van de pectoralis. Hier zien we een achteraanzicht van het schouderblad met een aantal van de schouderspieren bedekt door de latissimus dorsi en de trapezius. Wat zijn nu de functies van deze spier? Deze spier gaat de arm endoroteren, dus je ziet de arm naar binnen draaien, endorotatiearm, en uiteraard ook adductie, aangezien de spier onder de kop van het schouderblad doorloopt, dus onder de kop van de humerus. Alle spieren die onder de kop doorlopen gaan adduceren, de andere gaan abduceren. Dus endorotatie en adductie. Hier zien we ook een lichte extensie, dus de spier zal de arm ook licht naar achter trekken. De adductoren en exorotatoren. We beginnen met de musculus infraspinatus. De musculus infraspinatus ontspringt aan de onderschouderbladdoorn en ze loopt naar de grote knobbel van de opperarm. Dus ze blijft aan de achterzijde van het schoudergewricht. Bijgevolg gaat deze spier de arm endoroteren en adduceren. Dus endorotatie en adductie. De musculus teres minor, een exorotator en een adductor, ontspringt aan de laterale zijde van het schouderblad, aan de buitenkant dus, en loopt naar de grote knobbel van de humerus. Deze spier loopt dus aan de achterzijde, dus deze gaat exorotatie van de arm teweeg brengen. Bovendien gaat ze de arm ook licht adduceren, omdat ze iets hoger zit, of de teres major. Dus exorotatie en adductie. Kort samengevat. We hebben spieren of pezen die boven de kop van de humerus doorlopen, dus boven de kop. Deze noemen we de abductoren. De spieren die onder de kop van de humerus doorlopen, deze noemen we de adductoren. Spieren die langs de achterzijde van het schouderblad naar de humerus lopen, de exorotatoren. En spieren die langs de voorzijde van de humerus, dus van schouderblad naar humerus aan de voorzijde komen, noemen we de endorotatoren. The shoulder is an elegant piece of machinery. It has the greatest range of motion of any joint in the body. However, this large range of motion can also lead to shoulder joint problems. Understanding the different parts of the shoulder can help you understand how the shoulder works, how it can be injured, and how challenging recovery can be when the shoulder is injured. The important structures of the shoulder can be divided into several categories. These include bones, joints, ligaments, tendons, muscles, nerves, blood vessels, and bursa. The bones of the shoulder are the humerus, or the upper arm bone, the scapula, or the shoulder blade, and the clavicle, or the collarbone. The roof of the shoulder is formed by a part of the scapula called the acromion. There are actually 4 joints that make up the shoulder. The main shoulder joint, called the glenohumeral joint, is formed where the ball of the humerus fits into a shallow socket on the scapula. This shallow socket is called the glenoid. The acromioclavicular, or AC joint, is where the clavicle meets the acromion. The sternoclavicular, or SC joint, supports the connection of the arms and shoulders to the main skeleton on the front of the chest. A false joint is formed where the shoulder blade glides against the rib cage. This joint, called the scapulothoracic joint, is important because it requires that the muscles surrounding the shoulder blade work together to keep the socket properly aligned during shoulder movement. Articular cartilage is the material that covers the ends of the bones of any synovial joint. Articular cartilage is about 1/4 of an inch thick in most large weight-bearing joints. It is a bit thinner in joints such as the shoulder, which don't normally support weight. Articular cartilage has a rubbery consistency. It is very slippery, which allows the joint surfaces to slide against one another with very little friction. Articular cartilage functions to absorb shock and provide an extremely smooth surface to make motion easier. There are several important ligaments in the shoulder. Ligaments are soft tissue structures that connect bones to bones.
The joint capsule is a watertight sac that surrounds a joint. In the shoulder, the joint capsule is formed by a group of ligaments that connect the humerus to the glenoid. These ligaments are the main source of stability for the shoulder. They help hold the shoulder in place and keep it from dislocating. Ligaments attach the clavicle to the acromion in the AC joint. Two ligaments connect the clavicle to the scapula by attaching to the coracoid process, a bony knob that sticks out of the scapula in the front of the shoulder. A special type of ligament forms a unique structure inside the shoulder called the labrum. The labrum is attached almost completely around the edge of the glenoid. When viewed in cross-section, the labrum is wedge-shaped. The wedge shape and the way the labrum is attached create an elevated rim around the glenoid socket. This is important because the glenoid socket is so flat and shallow that the ball of the humerus does not fit tightly. The labrum creates a deeper cup for the ball of the humerus to fit into. The labrum is also where the biceps tendon attaches to the glenoid. Tendons are much like ligaments, except that tendons attach muscles to bones. Muscles move the bones by pulling on the tendons. The biceps tendon runs from the biceps muscle across the front of the shoulder to the glenoid. At the very top of the glenoid, the biceps tendon attaches to the bone and actually becomes part of the labrum. This connection can be a source of problems when the biceps tendon is damaged and pulls away from its attachment to the glenoid. Four tendons connect the deepest layer of muscles, the rotator cuff muscles, to the humerus. Just before these muscles attach to the upper end of the humerus, they join together to form a single tendon called the rotator cuff. The rotator cuff muscles lie just outside the shoulder joint. These muscles help raise the arm from the side and rotate the shoulder in many directions. The rotator cuff muscles and tendons also help keep the shoulder joint stable by contracting and holding the humeral head tightly in the glenoid socket as the humerus moves. The large deltoid muscle forms the outer layer of shoulder muscle. The deltoid is the largest, strongest muscle of the shoulder. The deltoid muscle provides the power to lift the arm once the arm is away from the side. The main nerves that travel into the arm run through the axilla under the shoulder. Three main nerves begin together at the shoulder: the radial nerve, the ulnar nerve, and the median nerve. These nerves carry the signals from the brain to the muscles that move the arm. The nerves also carry signals back to the brain about sensations such as touch, pain, and temperature. There is also an important nerve that travels around the back of the shoulder joint to supply sensation to a small area of skin on the outside of the shoulder and motor signals to the deltoid muscle. This nerve is called the axillary nerve. Traveling along with the nerves are the large vessels that supply the arm with blood. The large axillary artery travels through the axilla. If you place your hand in your armpit, you may be able to feel the pulsing of this large artery. The axillary artery has many smaller branches that supply blood to different parts of the shoulder. The shoulder has a very rich blood supply. Sandwiched between the rotator cuff tendons and the deltoid muscle are structures known as bursa. Bursa are everywhere in the body. They are found wherever two body parts move against one another and there is no joint to reduce the friction. A bursa is simply a watertight sac between two moving surfaces that contains a small amount of lubricating fluid. As you can see, the shoulder is extremely complex with a design that provides maximum mobility and range of motion. Besides big lifting jobs, the shoulder joint is also responsible for getting the hand in the right position for any function. When you realize all the different ways and positions we use our hands every day, it is easy to understand how hard daily life can be when the shoulder isn't working well.